dat is een deel van het leven. En je kan dan ervoor kiezen om of niets te doen en te zitten in verdriet. Wat ook een deel van is. Of je kan ervoor kiezen om verder te gaan en je blijven door te zetten. Je kiest ervoor uiteindelijk. En het mooiste ervan is dat je niet alleen bent. Jij gaat je problemen zelf moeten oplossen. Maar er zijn mensen die in je geloven. En ik ben er één van. Zoveel comments. Wat je herhaaldelijk doet, daar word je gewoon beter in, is die investering die ik pleeg in mijn gezondheid. Wat ik in mijn lichaam stop, heeft impact op mij uiteindelijk. Als je herhaaldelijk sigaretten gebruikt of wat anders, dan word je daarin beter. Als je herhaaldelijk investeert in je gezondheid, word je ook daarin beter. Mijn vraag is, waarin wil jij beter worden? Stel die vraag aan jezelf. En dan zal je die antwoord ook krijgen. Weer schoon, maar als we morgen weer zijn, is het weer rommelig. Maak we weer schoon, overmorgen is het weer rommelig. Heeft het wel zin dat we dit alles doen? Heel weinig mensen maken schoon. Het lijkt alsof wij alleen het aan bijdrage leveren. Maar je kan het zo bekijken. Maar weet je wat ik denk? Ik denk dat mensen je handelingen gedaan uit liefde altijd met zich meenemen. Soms is het veel moeilijker om naar liefde te grijpen wanneer haat zo dichtbij ligt. Haten is dus makkelijk en liefde is moeilijk om toe te passen. Vooral wanneer je geen idee hebt van wat liefde eigenlijk is. Dus ik begrijp je volkomen. Maar als ik mijn inzicht met je moest delen, dan zou ik je zeggen dat geen enkel goede daad verloren gaat. En dat liefde de energie is dat door alles heen stroomt. Zelfs wanneer je niet meer bent, nemen mensen je handelingen gedaan uit liefde, bewust en onbewust met zich mee. Liefde is dus naar mijn inziens energie en energie is liefde. Beide zijn onsterfelijk. Je bent er niet meer. Maar ik kan je liefde nog steeds voelen, brada. Je bent onsterfelijk geworden. Sonobruya. Mochagodoro. Ik zal uit liefde blijven handelen zonder iets ervoor terug te verwachten. Because that's how I want to be remembered too.